Een prachtig peeskeweekend, met mooi waar en een soort toeristen. In Jennewaard hielden ze haar geen betere start van het seizoen wenske kin. Ik kan me net heugen dat het zo fantastisch mooi waar was en zo'n grote mensen in Jennewaard. En zo goed met de verhier dus. Alle gemotoriseerde boten die winnen alle keer op. Kano's hebben we zo'n grote van, daar hebben we voor het net ontheen. Maar als ze met motor komen wonen, dat ze net zelf peddelen wonen, dan weer op een gegeven moment gebeurd. Hier hebben we de meeste van deze sloepjes. En dit zijn eigenlijk wel de populairste die als eerste fjord beginnen. Dus een beetje voor 4 en 6 personen. We hadden ook nog wel een beetje lietseren. Die beginnen er eigenlijk heel gauw uit, maar daar hebben we wat minder van. Dus ja, dan komt het ook gauw op dit formaat. Dus dit is wel een vrij populair boot. Net alleen bij de bootjes, maar ook op het terras wie je drok. Bij gelijks bij Hotel Prinsenhof in Jennewaard. Nou, dat wie een heel druk weekend. Ja, het wie natuurlijk mooi waar. De meesten zijn vrij. Het is binnen Peeskedagen, dus dan gaan de meesten wel op uit. Dus wij hebben zeker net verveeld. Nee. We merken nu al dat we weer een pratte Duits praten aan tafel en ik wil oorentalen weer. En dat wie toch de oren de 2 hier wel oors. Dat het vooral de Nederlanders wie in die er zitten. En nu merken ze gewoon de Duitsers binnen weer, de Belgen, de Engelsen, de Fransen. Voor de komende zomer maakt ze de ondernemers haar geen zwargen. Naast meesken uit het Boetenloon denken ze ook een soort inlandse toeristen te loeken. Die Friesland de oren 2 hier kennen leert ha. Ja, volle dichterbij en zonder te vliegen. Ben we in Noord in 2 uur bij Friesland. Daar is echt heel mooi.